Het is lekker. Ja, dat was goed. Hij is wel lekker. Niet lekker. Vindt u niet lekker? Nee. Ja, is wel lekker, is wel lekker. Het is wel lekker. Gaat wel. Ik zou wel een 7 geven. Het lijkt op een bitterbal, maar dat is het niet. Het is namelijk een Siciliaanse arancino. En deze ontbrak volgens Siciliaanse studenten nog in het snackassortiment van Maastricht. Maar daar bedachten ze wat op. So I just tried bitterball for the first time, I think like 2 years ago or something. And I was like, it reminds me of something in Sicily that we do. From outside it looks very good. The inside, yeah, we could do better maybe. And then we started from that. Un pistacchio, un mandarino verde che glielo prendo io. SNS, we started this collaboration 1 month ago. And it's going on for the next 2 months. Great. And after that, you're on the streets. With the bank and also with the municipality, we will definitely find a solution. Sicilian bitterball is here to stay. Na 3 maanden is de toekomst dus onzeker en het is te hopen dat deze Siciliaanse bitterbal dan niet aan zijn lot wordt overgelaten.